Let me know. Het bliksemstraal, you know. Diesel, yeah. It's a best case scenario thing. Maza. DJ Trigger spelen die panties erop. Net zoals lensies op. Zijn. Ayo, DJ Trigger don't nooit gekomen om te spelen met die soundboys, man. Real thing op die dekker, man. Real king. Dit away, ja. Wacht man, dingers. Los zo dingen. Enjoy your time. Samen jou vrienden wat een schaam. Het is niet te zien, je eieren spinnen. Sroes. Lekker gemixt met het juice. Say like a new way you would prove. Jen se pense like hoe zij voel. Hey. Baba, sie plunks geen order. Ik zeg hi dinges. Als je nodig nog om schaamte is. Vat die vloer en breek je rug. Zij lijkt goed, wat is lang bij dit. Away, ja, hi dinges. Als je nodig nog om schaamte is. Vat die vloer en breek je rug. Zij lijkt goed, wat is lang bij dit. Away, ja. Van lang last, van lang last, van lang last, van lang last. Sama net die questions, ik het al die answers. Breken gefieterd tot ons allemaal lichtjes monsters. En wie zit er van, zij is bang voor die gangsters. It's many youths, many roots en die ganja. Als zij vervoer, kom ik troe en die banga. Troe aan roet, doets moet geslaan raak. Als zij opstep, step zij op van die opsters. Kriezen en straal Afrikaanse oordokters. Die zij aankallen, ze bang van die topsters. Zij in je team wordt gekend als die flopsters. Ik is aan geblest om het zak aan mijn kopers. Zij wordt gebruikt zoals het dread met de moppers. Zij denkt verkeerd dat die vloer en toppers. Die I en I ken elke synopsis. Ik zeg als net bengel het klik. Als Trigger zak op je dak. Wat doen zij niet staan niet. Die wil me naar je. Ja, hij dinges. Als je nodig nog om schaamte is. Vat die vloer en breek je rug. Zij lijkt op wat is lang bij dit. DJ Trigger. Wijzelen wat je wil. Man, real thing op die dekker, man. Real king.